Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Nou, fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Het nieuws van Curaçao en de eilanden. Zo zullen we onder meer spreken na de reclame met Elmer Wilsu, de ex-minister van Pueblo Soberano, over het feit dat 10 jaar geleden Helmin Wiels werd doodgeschoten. Daarover later meer. Eerst het belangrijkste nieuws van Curaçao. Jaarlijkse kosten onderstand zijn 33 miljoen gulden. Dat heeft de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonie Cecilia, gisteren in het parlement vragen beantwoord. Ze heeft vragen beantwoord van parlementariër Maria Nita. En daaruit bleek dat er meer dan 7000 mensen op dit moment onderstand krijgen op Curaçao. Totale kosten zijn 33 miljoen. En opvallend is dat meer dan 4000 mensen die onderstand krijgen ouder zijn dan 51 jaar. Het aantal mensen tussen de 18 en de 30 dat onderstand krijgt is iets meer dan 500. En het is de bedoeling van de regering om te zorgen dat deze mensen weerbaarder worden en aan een baan geholpen kunnen worden. Nog geen besluit, prijs, benzine. Dat is een vervelende situatie. Men wil weten waar we aan toe zijn. Aan de andere kant, we hebben eerder deze week gemeld dat er eigenlijk gisteren een beslissing zou worden genomen over de verhoging van de benzineprijs. Dat zou met 16 of 29 cent zijn. In ieder geval een verhoging. Maar minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, heeft gisteren tegen de Extra gezegd dat minister Silvania van Financiën niet op het eiland is. Het is een belangrijke beslissing waarbij hij ook aanwezig moet zijn. Dus deze beslissing over de verhoging van de benzineprijs wordt maandag genomen. Nuto nog niet overgebracht. Het is een bekende naam voor degene die nieuws over criminele activiteiten volgt. Irvin Nuto Wawu. Hij is opgepakt vorige maand in de Dominicaanse Republiek. Gisteren is bekeken of hij overgeplaatst zal worden naar Curaçao. Dat gebeurt voorlopig niet. 13 juni wordt daar opnieuw naar gekeken. Nuto wordt onder meer verdacht van drugssmokkel, wapens, wapenbezit, het geven van opdrachten tot moorden, witwassen van geld, ontvoering en vele andere zaken. 13 juni weten we meer hierover. Silvania kondigt een nieuwe wet aan. We noemden hem net al even. De minister van Financiën, Javier Silvania, heeft vragen beantwoord van Tweede Kamerleden, dus Nederlandse politici, over online gaming op Curaçao. Volgens Silvania is het de hoogste prioriteit van de Curaçaose regering om te zorgen dat de wetgeving over online gaming vernieuwd wordt. Daar wordt hard aan gewerkt, er is die veel mee bezig. Op die manier zullen er veel meer vragen beantwoord kunnen worden die nu onder meer vanuit het parlement in Nederland worden gesteld. Het is vandaag dodenherdenking op Curaçao en dat betekent dat er wordt stilgestaan bij alle mensen die zijn gevallen vanaf de Tweede Wereldoorlog, in de Tweede Wereldoorlog. Militairen die zijn gevallen, die vochten voor de instandhouding van ons koninkrijk. Dat klinkt gewichtig, het is ook een gewichtig onderwerp. Op de beelden ziet u archiefbeelden van de dodenherdenking. Die vindt vanochtend plaats op de Waaigat op Curaçao en ook bij de militaire begraafplaats aan de Rode Weg. Morgen herdenking van de dood van Helmin Wiels. Morgen is het 10 jaar geleden dat Helmin Wiels werd doodgeschoten op een strand op Marie Pompoen. Morgen vindt er een speciaal monumentonthulling plaats. Iedereen is uitgenodigd, de hele bevolking van Curaçao is uitgenodigd om te kijken wat er voor monument zal worden geïnstalleerd en om stil te staan bij het overlijden van Helmin Wiels. Na de reclame hebben we een interview met Elmer Wilsu hierover.
Minister Jette bezoekt Curaçao. De Nederlandse minister Rob Jette komt op Curaçao. Hij zal tussen 8 en 17 mei Aruba, Bonaire en Curaçao bezoeken. Hier komt hij aan op 15 mei. Hij spreekt onder meer met de gouverneur, de minister-president en de minister van Economische Ontwikkeling. Hij bezoekt onder meer Aqualectra en ook zal hij Kamabi bezoeken. En hij gaat in op een uitnodiging van vertegenwoordigers van de LHBTIQ-organisatie van Curaçao en gaat met hen in gesprek. Hij is minister van Klimaat. Dit was het belangrijkste nieuws. Even reclame en daarna meer nieuws. Es un más novo de Pizza Hut? Not un pizza mess. Esta cheesy, crispy y naco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí está comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e prijs die un. Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza. We zijn er. Ik zat nog even in mijn papieren te kijken. We gaan over naar een treurig onderwerp. Morgen is het 10 jaar geleden dat Helmin Wiels werd doodgeschoten op het strand van Maripompoen. Er wordt een monument gepresenteerd morgen. Dat hebben de vrienden van Helmin Wiels voor elkaar gekregen. De vrienden van Helmin Wiels bestaan onder meer uit Elmer Wilsu, Max Seintje en andere oud-leden van Pueblo Soberano. We spraken gisteren met Elmer Wilsu en stelden hem de vraag wat er op 5 mei precies gaat gebeuren in Maripompoen. Nou, kijk, elk jaar herdenken wij daar bij de pier dat Helmin Wiels op een lafhartige wijze is neergeschoten. Komende vrijdag 5 mei is het precies 10 jaar geleden. Ja. En dat wilden wij herdenken met een heel simpel, eenvoudig gedenksteen. Net zo eenvoudig als Helmin was, net zo eenvoudig als hij zijn hele leven in feite heeft besteed om te zorgen dat de minstbedeelden in deze maatschappij ook aan bod konden komen. Elmer Wilsu heeft jaren intensief met hem samengewerkt, onder meer binnen de partij Pueblo Soberano. Maar hoe staat het met Curaçao? Wordt Helmin Wiels door Curaçao op dit moment als land gemist? We vroegen het aan Elmer Wilsu. Kijk, als je terugkijkt naar wat de laatste jaren hier op Curaçao gaande is, alles waarvoor hij gewaarschuwd heeft en waarvoor hij gevochten heeft, is teloor gegaan. Niet ik zeg het, maar het is zo dat de laatste jaren wij met rassenschreden achteruit zijn gegaan. Curaçao is weer armer, werkeloosheid is groter. Ja. En als wij kijken naar het onderwijs, dan vinden wij ook dat dit is wat het hoort. En dan vraag je af, als ik me terugblik naar 10 jaar geleden, zijn we er nou beter van af? Nee. Dan gaan we over naar Dubai, want daar zijn momenteel minister-president Gilma Pik-Pisas en minister van Financiën Javier Silvania. Ze zijn aanwezig bij de World Free Zones Organization 9th Annual International Conference and Exhibition. Dat is afgekort AICE 2023. Silvania is daar keynote speaker en aan hem onder meer de taak om de mensen in Dubai, de hele wereld is daar aanwezig, te benadrukken
Wat is Curaçao? Wat doet Curaçao? En wat kunt u voor zaken doen met Curaçao? Hij gaf onder meer aan dat we op Curaçao elk jaar veel meer toeristen ontvangen dan er bewoners zijn. Er wordt gesproken van 13 keer het bevolkingsaantal dat we aan toeristen ontvangen. Ook heeft hij de geografische ligging van Curaçao uitgelegd en vooral de vele mogelijkheden die dat biedt, onder meer voor een hub met Colombia en Venezuela. En hij heeft aangegeven dat Curinde belangrijk werk doet. Er zijn verschillende businessparks op het eiland. Er is een free zone, een harbor free zone en een airport free zone. Er wordt veel gewerkt aan moderne ontwikkeling van Curaçao, maar we kunnen daar nog steeds buitenlandse investeerders bij gebruiken. Dat was onder meer de boodschap van Javier Silvania, die binnenkort samen met Pisas weer terugkeert uit Dubai. Dat was het belangrijkste nieuws vandaag dat we voor u op een rijtje hebben gezet met Extra Journaal. Ik ben blij dat u heeft gekeken en ik hoop u morgen weer te zien. Het allerbeste, tot morgen. Dag.